Ik denk dat het een hele grote opwaardering van de markt wordt. En vanzelfs mag je dus nadenken hoe het parkeren. Maar ik vind ook dat je maar creatief mee omgaan. En ik denk dat dit een hele mooie opgrading van de markt is. En dat wij hier een hele mooie slag mee slaan om Dokkum nog meer als een toeristenstad te profileren. Wat is er zo belangrijk aan dit project? Ik denk dat het een cultuurtoeristische attractie van wereldformaat kan worden. Ik heb onderzoek gedaan naar de geschiedenis van Dokkum en de ligging van Dokkum. Dokkum is natuurlijk de meest noordelijke plek van de Elfstedentocht. Ik heb naar filmpjes gekeken waarop je ziet dat de mannen na 150 kilometer de afslag moeten nemen naar het noorden. Met een beetje pech ook nog tegenwind. En ik zag hun adem en ik zag de ijsbaarden die op hun kinnen groeien. En ik dacht, dat vind ik een hele interessante aanwezigheid van water die ik terug zou willen laten komen in een beeld voor Dokkum. Op zichzelf vind ik het een leuk idee dat er op de markt wat gebeurt. Want het is nu een kaal plein met niks. Maar of dit het wezen moet, dat weet ik ook niet. Dat ik nou zeg. Het is een groot betonvlak wat wit is van boven. En ik hier toch, er kan wel wat stoom uitkomen, zoals in IJsland bij die fontein, want ze hebben het over water en stoom. Ja, maar dat water wat er bedelden, heb ik begrepen. Kwam het goed uit dat er een herinrichting van de markt op Tielt staat? Nou, dat was een heel gelukkige omstandigheid. Dat wist ik niet in de eerste instantie. Ik had er mijn oog op laten vallen. Ik dacht, oh wat zonde, zo'n prachtige historische plek. Wat een parkeerplek is, hoe kan dat? De eerste keer doet ze zei van we gaan de markt gaan we uitkiezen als plak werd die fontein komen maar had ik wel even gedacht van oei. Want ja, de markt is een heilig plak. Letterlijk en figuurlijk. Wordt een prutte parkeerd is ook wichtig voor de middenstand. Dus zei ik van nou, ik weet net. Maar doe ik het ontwerp zeg, doe ik het verhaal eromheen en jaren. Ik was gewoon heel tijd enthousiast, want dit is wat de markt nodig had. Een verblijfsgebied worden voor elke een die dit heel graag komen wil. En dan is zo'n ijsfontein, wat eigenlijk net het beeld is wat we hebben van fontein, maar dat het ijsfontein is vanzelf wel prachtig mooi. Dit is echt voor Dokkum denk ik een heel mooi plan. Internationaal. En ik denk ook dat maar de andere plannen die heel erg onderhouden ben, maar van Jaap Brugman en Els Postmus, die zo'n je mooi geïntegreerd worden kennen. En dan denk ik dat we een warm hart in Dokkum krijgen. Er zijn 2 plannen vorige week gepresenteerd. Een van Jaap Brugman en Els Postmus en een van Broer Adema en van de Wiekriet. Nou, die ziet niet rek. Die ben ik in contact geweest met de kunstenaar. Nou, de heer Brugman en Els Postmus zijn al, misschien kunnen wij geerwerkje maken, misschien kan uw plan wel een onderdeel worden van dit geheel. Nou, dat ben ik de reacties die we graag jaren willen. Nou zei de projectleider, wij willen graag de regio inspraak hebben litten in dit plan. Hoe moet dat gebeuren? Nou, ik denk dat het nou gebeuren moet. Het is nou bekend wat eigenlijk het idee van de kunstenaar is. De kinderen dus nou jong kinderen een heel soort opmerkingen maken worden, maar ook via de website hoop je wij dat een heel soort mensen kunnen zeggen van hé, maar dat ontwerp, misschien kan het zo, misschien kan het zo. Steeds wat je hem ervan vinden en dan kunnen wij bij de besluitvorming daar rekening mee houden.